DNA heeft vandaag tijdens de openbare vergadering de aanwezigheid van minister Gilmour Hoefdraad van Financiën geëist. De minister had ruim een maand van tevoren beloofd dat hij met een plan van aanpak zou komen om de koers te beteugelen. Ook zou hij meer informatie verschaffen over de kas en monetaire reserve. De minister heeft slechts een deel van de informatie gestuurd naar het parlement en was vandaag de grote afwezige. Zeer tot teleurstelling van vooral de oppositie die zijn aanwezigheid eiste. Hoefdraad heeft het college meegedeeld dat hij morgen naar het buitenland vertrekt. Ook heeft hij de oproep van de politie om gehoord te worden in de zaak van Trikt genegeerd. Het is een vrij ernstige zaak, voorzitter. En ik denk dat, zoals u die dag aangaf, dat we niet verder kunnen vergaderen. Omdat het toch wat er gebeurt in het land met betrekking tot de situatie, koersen die vliegen de pan uit. Financieel-economische situatie, het is uncontrollable. Ik zie in de stukken die ik net heb gehad geen plan van aanpak. Ik zie gewoon statistieken en ik zie gewoon een ander stuk dat gaat over centrale bank. Maar ik zie geen enkel plan van aanpak. Deze situatie is zeer ernstig, voorzitter, voor het heel volk en ook voor ons als parlement. Dat we goed geïnformeerd worden. Mijn voorstel is dat u invloed aanwendt, uw gezag gebruikt. Want u bent controlerend orgaan, u bepaalde beslissingen, u bepaalde vergaderingen. Dat we deze vergadering schorsen, dat de regering hier komt en het parlement informeert waarom het plan van aanpak niet kan komen. VHP-parlementariërs Aziz Gayadin en Krishna Mathura. DNA-voorzitter Jennifer Geerling-Simons vroeg de aanwezige leden alvast te werken met de informatie die wel is opgestuurd door de minister. Dus de regering hebben we gevraagd, zou ons in elk geval op de hoogte moeten houden van de vorderingen en wat ze in feite bezig waren te doen om de situatie onder controle te krijgen. Dat was helemaal niet gebeurd. Dus vandaar dat ik toen heb gezegd dat we de regering de kans geven, kan het zijn schriftelijk, mondeling, dat ze ons informeren. De andere kant van het geval is dat we ook werk hebben hier als parlement. Er zijn twee dingen die tegelijk spelen. We hebben een achterstand opgelopen in verband met deze hele issue. In werk, ook voor wetgeving die voor de samenleving van fundamenteel belang is. Ik moet beide dingen met elkaar verenigen. De regering heeft een brief geschreven diezelfde middag dat we de vergadering hebben gestopt. Kwam de eerste brief van de minister en die was toen gedeeld. In elk geval. En tweede was dat gisteren, ik weet niet wanneer deze precies binnen of vandaag binnengekomen, de datum is van gisteren, dat de regering aan mij heeft gezegd dat de brief komt. Ik ga altijd mijn vergaderingen uitschrijven. DNA-voorzitter Jennifer Geerling-Simons vandaag in het parlement. De oppositie was niet tevreden met de correspondentie van minister Gilmour Hoefdraad over de financiële perikelen in het land en eiste de aanwezigheid van de minister in het parlement. Bij de samenstelling van het bulletin was de vergadering wederom geschorst.